Goedemorgen. Ik wil beginnen met dagelijks citroensap. Misschien helpt het met mijn keel. Oh yeah. Oh. Ik had dit gisteren klaargezet, maar het is natuurlijk woensdag, het is een halve dag. Dus deze kan weg. Alleen deze vullen. Tada. Outfit of the day vanuit huiswerken. Sloffen aan, alles. Ja, let's go. Alright guys, ik had nog niet ontbeten, maar ik ontbijt met een restje van dat pompoenaardappel wat ik ergens had gemaakt. Ik ben niet vies van avondeten als ontbijt of lunch sowieso, maar ontbijt ook hoor. Lekker warm. Yummy, yummy, yummy. Oh my god, ik heb een hele exciting unboxing. Dit ding is zo groot en zwaar. Maar, luister, een automatische stofzuiger die ook dweilt. Oh. Oh my god. Oké, het is de Dreamy L40 Ultra. En dit is een robot stofzuiger met dweil. Auto empty en mop self cleaning. Oh my god. Kijk nou even. En hij kan dus ook over vloerkleed heen. Dit is toch geweldig. Ik weet niet hoe het met jullie zit, maar op mijn leeftijd nu, ik word hier helemaal excited van. Dus... dweltje. Borsteltje. Vloerreiniger. Nu komt dus de unit waar die in gaat. Dit, dames en heren, als het goed is, zit er een cameraatje in. Te grappig om je huisdier in de gaten te houden of gewoon, wat hebben we een camera? Ja, je vindt het ook wel interessant, hè? Ach, wij moeten echt het liefst elke dag gewoon stofzuigen met al die kattenharen. Oké, we gaan hem hier testen. Want kijk, dan heb je grote open ruimte. En dan, als we hem eenmaal door hebben, dan zetten we hem straks naast de bank. Oh, satisfying. Met een magneetje. Oh, hij doet iets. En nu moet ik hem erin plaatsen? Ja. Boe! Wat gebeurt er? Open robot's cover and scan QR code to download Dream Home app to view more operations. Hier moet ik reinigen. Vieze water. Oké, terwijl die oplaadt, ga ik even vertellen wat het nou precies is. Dit is dus een nieuwe stofzuiger van Dreamy. En hij komt dus overal, ook onder lage meubelen, omdat hij een soort uitschuifbare borstel heeft. Dat noemen ze Mop Extend Robo Swing technologie. Klinkt fancy. Maar betekent dat hij zelfs in kleine hoekjes komt, zonder dat je zelf moet bukken of zo. En hij is super krachtig. Hij zuigt alles op en hij dwelt ook tegelijk. En als hij dus een grote vlek ziet, dan schakelt hij automatisch naar een hogere stand in de app. Dus die wij ook hebben. En hij is ook heel slim, want hij vermijdt bijvoorbeeld 100 obstakels. Dus je hoeft je ook geen zorgen te maken dat hij ergens tegenaan botst. En je kan hem met je stem besturen. Dus je hoeft niet eens op die knop te drukken. En het mooiste van alles, hij maakt zichzelf schoon. Nou, dat is echt met dweilen is dat natuurlijk ideaal. Hij leegt zichzelf, hij vult zichzelf met water. De mop wordt gereinigd met heet water. En hoe handig is dat? Je hoeft gewoon bijna niks te doen. Dus I love it, ik ben heel benieuwd. Start cleaning mop pads. Oh, hij maakt eerst die mop pads schoon. Ja, maar die worden nu nat natuurlijk. Oh, I'm excited. Ik heb voor zeker het gefilterd water erin gedaan. Daar gaat hij. Daar gaat hij. Please open room doors to be cleaned and clean up objects on the ground. Oké. De doors are open. Oh, daar gaat hij. Oh, kijk, het dweilt wel gelijk, joh. Moet kijken. Het stofzuiger het dweilen tegelijk. Ja, we hebben expres hier fluffjes en dingetjes. Oh, boep. Maar zou hij dit nu zien met de camera? Oh. Ja, daar gaat hij verder. Oh, kijk, daar gaat het ding. Die zeg maar die hoekjes pakt. Een stukje vloek. Oh, hij steekt uit. Echt? Hij stak uit. Hij stak zo'n armpje uit. Kijk, hij steekt uit. Ja. Wow. Wat in de Wally is dit? Het is gewoon echt een robotje. Oh my god. Dit is... Kijk, de vloer is echt goor. Kijk, hij gaat jou steken. Oh.
Oh, die kijk dan. Hij poetst. Oh. Oh! Wat doet hij daar nou? Nou, het slopen gelijk. Nou, echt. Wauw, kijk hoe. Oh, zag je dat? Dan zuigt hij dit wel op zo. Gaat hij nou eerst de randjes doen? Ik denk het wel, hè? We gaan een robot in huis. Kijk, dan heb je gewoon gelijk. Te gek. Ja. Zo'n andere koek dit, zeg. Jeetje. Ja, hoe gaat hij dit nou doen? Oh, hij gaat natuurlijk hier doorheen straks. Dan gaat hij daar in. Ja, kijk, daar gaat hij. En dan doet hij het licht aan om te zien waar het stoffig is. Oh my god. Wauw. Wij gaan nu naar Miller's school. Er is een soort van evenement dingetje, daar gaan we met haar heen. Als we dan terug zijn, is het huis gedweld. Gestofzuigen gedweld. Oh my god. Oké, okay. Ik link hem hieronder. Dit is echt te gek. Wauw. Oké, okay. Dat is een heel school-event ding. Was hartstikke leuk. En mijn vriendinnetjes en vrienden en buren en iedereen. En we gaan nu, we zijn nu thuis en zij is in slaap gevallen in de auto. Dus ik denk, anders ga ik wel even doorrijden met haar. Want zij wilde naar, we hadden sowieso met haar vandaag naar dat, ik kom niet helemaal worden, hoe heet het? We wilden sowieso vandaag met haar naar het tuincentrum. Want er zijn allemaal kerstdingetjes zo. Vet leuk. Dus ik heb de tas mee. Ik ga aan de slag hier. Oh my god. Het is zo schoon. Oh. Ga ik over het kleed heen en zo. I love it. Heerlijk. Koffie. En, oh, ik ben obsessed. Ik had deze met AI gemaakt. Hoe vet is dit? Ik ben echt geobsedeerd door alles. Met steentjes en zo de laatste tijd. Ik had deze ook weer... Ach, love it. Kaarsje erbij. Kijk dan, alles paars. Ik heb een paars obsessie. Ik ben zo geobsedeerd op paars en het wordt alleen maar erger. En dat toen ik ging trouwen, toen was het thema van mijn vrijgezellenfeest Purple Girl. Omdat ik altijd, mijn vriendinnen weten, dat ik dan zeg, nee, maar ik heb een paars nodig. Zeg maar, ik heb altijd wel lila. Paars is echt zo mijn ding. Ik weet niet waarom, maar gewoon zeg maar, dit is echt, ik word hier dus echt intens blij van als ik dit zie. Ik heb ook steentjes besteld. Die ik op mijn telefoon wil plakken. Ook een beetje die vibe. En ja. Helemaal zin om de DIY met paarse stenen en zo. Oké, nieuwsbrief. Even tussendoor, maar hij heeft net dit ding gereinigd. En hij zegt, empty the water things. Zullen we het samen even doen? Oh! Oh, er zit nog best veel in, hé. Oh, dit is echt zo goor. Kijk dan. Ik denk met die kleine pets komt er niet zoveel uit, maar wel dus. Oké, nieuwsbrief is af voor deze week. Ja. Ik twijfel om over te stappen op Substack, omdat ik nu zo achterlijk veel betaal voor de nieuwsbrief. Zoveel. En ik maak helemaal niet gebruik van per se betaalde... Zeg maar dat ik mensen laat betalen voor dingen en zo. En funnels en dat soort dingen. Ik twijfel. Als iemand er ervaring mee heeft... Substack zou dan gratis zijn. Dus. Ja, Mila is haar eigen avondeten aan maken met een ei in kokend water en peterselie erbij. En we gaan het zien. Wat moest er nog weer bij me op? Worteltjes? Ja. Oké. Okay. Wil jij nog die bloemkool? Ja. Oké. Okay. Ik denk dat dit wel genoeg is, schatje. Laat me staan, laat me staan. Nog zo'n eitje. Nog een ei? Oké. Okay. Ja, een soort gepocheerd ei. We gaan het zien. Open maar. Ja, open hem maar. Breek hem maar open, schat. Yes. Oeh. Zo. En mevrouw... Dit is gewoon een spaghetti. Ja. Noedels hebben ze erbij gedaan. Dus we hebben bloemkoolwortels, ei. Gewoon noedels eruit zien. Ja. Precies zo. Nou, mevrouw heeft haar eigen avondeten gemaakt. Mila, wat zit erin allemaal? Wortel. Ja. Deeg. Oregano. En noedels, ja. Een bouillonblokje. Eitjes. Wat hadden we nog meer? Peterselie. Een gepocheerdachtig ei. Ik moet zeggen, not bad. Ik ben heel benieuwd. Heel keihard aan. Ja, kan heel hard aan. Okay. Ik heb hier noedels en een beetje van die kip en een boontje van gisteren. En ik moet zeggen, haar maaltijd is goed gelukt. Dit is haar eerste echte recept. Ik heb hem ook opgeschreven, want dat vroeg ze. Mag die ook in het kookboek? Dus die staat digitaal opgeslagen. Party mode on!
guys. Zouden eigenlijk morgen ook Yves zien, maar ik stuur een bericht van hoor mijn stem, just in case, baby. Ja. Gewoon voor de zekerheid. Altijd rekening mee houden. Dus we hebben nu naar volgende week geschoven. Oké. Okay. Ik ga hem afronden. Wel, rustig, bedankt voor het kijken. En tot morgen. Bye bye.